Ja, daar zijn we weer een keer. Wat hebben we vandaag van de week allemaal gedaan? Een Ford Kuga 2. Niet een twee Ford Kuga's, maar de Ford Kuga 2. Tweede type, 28 shelf aan gedaan. Haakse bakken, haakse overbrengingen van de Volvo XC60 en XC90 gereviseerd. We hebben buiten nog een Volvo V70 staan. Ook een AWD met een lawaai in het achterdif. Er staat nog een Ford Transit camper buiten. Die zullen we volgende week op de film zetten. En we hebben hier een Duitse B-mand aan op de brug. Die komt van ver. En die heeft lawaai in de achteras. En we komen ook net tot de ontdekking dat hier een rotte veerschotel aanwezig is. We hebben de boutjes losgedraaid van het deksel. En dan gaan we eens eventjes kijken. En wat voor moois we daar tegenkomen. Ik verwacht aan de vertanding weinig. Hij maakt tijdens het rijden een lager geluid. Zoals je zag, kun je via het onderste boutje bij dit type as de olie aftappen. Dus je hoeft niet altijd bij olieverversen het hele deksel eraf te halen. De man zelf zei dat er waarschijnlijk water in de as gezeten heeft. Ooit. En ik denk dat daar wel een kern van waarheid van zit. Want het is op de vertanding zichtbaar. Roestputten. Dit komt ook vaak voor bij auto's die lang stilstaan. Met name oldtimers natuurlijk. En die dan in een vochtige ruimte staan. En als het lang stilstaat, dan loop je de olie in de loop van de jaren van de vertanning af naar beneden. De as staat dat hier vol met olie. Tot de helft. Dus dan zijn de bovenkant van de tanden zijn blank. Als je daar condensvorming krijgt op je vertanding, dan gaat het roesten. En dan ga je ermee rijden. Met alle gevolgen van die lawaai. Dit is een 367 overbrenging. Dat kun je zien. Dat heeft alleen de Opel met de CA's aan deze groef die erin zit. En dat, die groef. Die is alleen bij een 367 overbrenging gebruikt. Deze as gaat eronder vandaan. We hebben daar een andere as voor klaar liggen. Een aslichaam met een, die gepoedercoat is. Dus deze gaat onderweg. Bouwen we een andere kronenpionnel in een ander nieuw lagerwerk. En nu komt hier weer een fris gepoedercoat onder. En dan kan hij weer een hoop plezier hebben van zijn auto. Tot zover.